smeuig, een klein beetje schuim erop en ik geniet er gewoon van. We zijn hier vanavond op Festrock Rally in Huls, waar allerlei artiesten tegen elkaar opnemen voor een plekje op Festrock. Hoe vinden jullie de sfeer vandaag? Geweldig. Hartstikke leuk. En hebben jullie ook een favoriete band vandaag? Nou, als ik heel eerlijk ben, komen we meer voor de vrienden dan voor de muziek. Nou, ik heb wel die band gezien met die twee meisjes. Die waren geweldig. Hoe vind je de sfeer vandaag? Ja, leuk. Super gezellig. Echt een heel leuke sfeer, ja. En komen jullie voor de muziek of voor iets anders? Voor de muziek en voor de gezelligheid. Dit is Pepijn van de band Blank. Hoe was het om op te treden voor zo'n groot publiek? Ja, altijd spannend, maar toch opwindend leuk, ja. Wat vind je van het bier vandaag? Het bier vandaag bij de koning, het is geweldig. Weet je, het is gewoon lekker smeuig, een klein beetje schuim erop en ik geniet er gewoon van. Dit was Festrock Rally. Wij gaan nog even genieten van de sfeer en we zien jullie bij Festrock.